gasten, want het is weer vaste. Lovend hier in Limburg, os. Vastelovend gasten is begos. Vastelovend gasten, want het zal weer vasten. Lovend hier in Limburg zien. En wie is toch de Pipo Biolien? Hatje! Ja, vandaag is dat Leo, de Pipo van Café de Notenbalk in Ullestroten. Leo, het is nog nooit zo druk geweest wie vandaag en dat is toe schuld. Want toen hebben ze een groep metgenomen. Wie is dat? Dat is de groep de Ronde Tafel, wie ziet dat nu? Die hebben bij ons een vaste tafel in Café de Notenbalk vergaderd. Zwaai eens even, die met die leuke roze boa's, ja. En die hebben dit jaar het Vastenavondsliedjesconcours in Ullestroten gewonnen. Onder leiding Gestor Jacobset had je muziek gemaakt en geschreven. En die hebben dat dit jaar gewonnen en het bestaat uit een grote vriendengroep. Oud-prins en prinsessen die wat hier rechts neven gestaan. En je bent zelf ook oud-prins, Ik ben zelf ook prins geweest in 1983, dus ik ben daar ook in die groep zit ik dan normaal ook bij. Zondags niet altijd, dan moet ik natuurlijk zorgen voor Pilsje. Ik moest werken, natuurlijk geweldig dat je er zit. Allemaal. Een bomvolle uitzending dus. Rampentempes wie, cartouches wie. En we hebben een mystery guest. Ja, bij dat is het. Ik kon ik natuurlijk niet zeggen. Vastelovende gasten, want het zal wel vasten. Limburg, want Vastelovend gasten! vastelovende gasten, Vastelovend gasten! vastelovende gasten, Want vastelovend gasten is weer hier. Hatje! Oh, joh, wat is het druk, man. Ongelooflijk. Wow, wat is dit? Dat is beeld. Ja, dat dacht ik al. Dan gaan we eens even testen of dat blijft plekken. Ik geef dat maar aan mij. Heb je hoogtevrees? Nee. Heb je nog plaats op een kop? Ja, op een vierkante cupje. Ja, dat gaat wel lukken. We hebben een ronde helm, maar we gaan kijken of dat gaat. Kijk goed voor de kinderen achter, anders krijgen we wat op. Nee, maar Liem hebben we erop gedaan, dus als het goed is. Want we kunnen gaan droom betalen bij L1. We zien een erg lastige omroep, maar we zien er tenminste nog dat kinderen van andere Limburgse omroepen niet zeggen. Gang naar boven, we hebben op een helm en een camera geplekt. Dat is onze drone, we hebben er een dronegeluid bij. En we zoeken altijd eenmaal van nature een beetje het droneheet van een kloon. Wie heet je eigenlijk? Oh, nee. Kloondroon! Ja! Zit je Jolien stom? Jolien, dat is dat meisje met dat roeien door ergens, ja. Ja, hij had me geschoten en natuurlijk alle prinsen en prinsessen. De muziek is al gestart. Dus we kunnen beginnen met de Prinsenparade. En we beginnen in Mergoten met de grote prins. Ja, die prinses die had zich verstopt, hè? Die is weg. Ja, dat klopt. Die wil niet in beeld komen. Jawel, maar die staat aan de achterkant wie een verrassing. Ah, die is riestevlaai aan het eten. De jeugdprinses is er gelukkig wel. Wat is die nu naam? Lem. En de jeugdprins? Jens. Ja, en hier zit geen jeugdprins meer, hè? Nee, dat is al 55 jaar geleden. Ik was de eerste jeugdprins en hij is de 55ste. Kijk, en zit je trots op de 55ste prins? Zeker, geweldig. We hebben gisteren een geweldige receptie gehad en hij heeft genoten. Nee, Wie vindt ze het? Ja, wel leuk. Ja, wel leuk. Ja, het gaat wel. Nee, het is wel leuk. Wel leuk. Wie wordt het om prinses hier 55 jaar geleden? Weet je dat nog? zeker, omdat we het zelf hebben moeten doen. We houden geen ouders, of wel ouders, maar we hebben nu dus eigen met vrienden samen de Rood van 11 opgericht. Want binnen pap de woorden de Rood van 11 en ik hou ze met kind weer op, met mijn broer samen. En die jongen uit de straat hebben 2,50 jaar gelegen, hebben een kostuum gekocht. Tweede hand van de prins van Valkenberg. En de leden hebben, of de jongen van de Rood, die kregen toen de mutsje van de grote riesten. En zo is het allemaal begonnen. En ze zijn hier met een enorme riestevlaai. Dat is natuurlijk ontzettend leuk en heerlijk. Loop door, want de Prinsenparade, die loopt natuurlijk door. De Dreumel uit Horst, die zijn ook hier. Prins Patrick. Patrick de eerste. Wie bevelde de prins te zien? Ja, geweldig, een hele eer. Hier heb ook een 4x11 jubileum. Hè? 4x11 de Reumelhorst, ja. Dat is dus eigenlijk zit je dus een speciale prins. We hebben echt speciaal voor dit jubileum uitgekozen. Nogmaals een hele eer en super trots een prins van de Horst te zien in dit jubileumjaar. Geweldig. We hebben er nog meer vandaag. Namelijk van Carboon, hele hei. Ja, de kleine prins is ook best wel goed, hè? Ja, dat is de grote prins. Hè? Groter dan de grote prins. En u bent een Hollander, hè? Ja, ik ben een echte Hollander. Vertel eens, wie zit dat? Wie zit je prins geworden? Ja, na heel veel romzwerven ben ik in Limburg terechtgekomen. En goed opgevangen door de jongen van Carboon.
Aan het beveld. En het bevalt prima. Geweldig. We hebben er nog meer. Goed echt. Ook een jeugdprins en een goede prins. Ja, hier liep ontzettend veel op elkaar. Met de ene niet kent en die kent de andere komen. Dat klopt inderdaad, joh. Het is gelukkig nog gaat kleiner als mij. Maar Het duurt niet lang meer. Nee. Is je familie van elkaar? Nee. dat ook nog niet. We lieken gewoon heel veel erbij. Hetzelfde op die schermen we. Dus Super, geweldig. En hier vind ik het natuurlijk ook super leuk om prins te zien. Ja. Kent je Anne uit Rotterdam? Dat is wel eens gezien, heb je vastelovend. die heb je inderdaad wel eens gezien, ja. Wat deed hij immer? Die kondigt elke dag de vastelovend aan. Dit ze vandaag ook, maar vandaag deed ze nog het extra's erbij. Anne, ben je al onderweg en wat ga je vandaag precies doen? Ja, hoi Jolien, hoi Frans. Ja, weten jullie nog die wedstrijd die we hadden? Wanneer was dat? 2 weken geleden? Je kon je eigen gewicht winnen in confetti. Dat was toen met Miserabel. Dan hebben wij bij L1 het gewicht van alle medewerkers in confetti gewonnen dankzij Miserabel. En we zijn nu onderweg naar de winnaar, of de winnares. Nog niet te veel weggeven. En zoals je ziet, de cameraman en ik passen amper in de auto, want het ligt helemaal vol met confetti. En het is niet eens zo'n zwaar iemand eigenlijk, die winnares. Kan je nagaan hoeveel dit is? Zometeen meer. Mevrouw, je ziet een beetje naad hier aan de mouw. Dat klopt, jong. Wie kent dat? Dat maakt niks uit. Is er een blaadbeer gevallen? Weer nog. Oh, maar je ziet de rust nog zelf. Het is ook zo druk, hè? Het is zo druk. En dat Don Quixote is eigenlijk- ook nog, hè? En Rempetent. Oh, ja, Het is dat- zoveel. Oh. En eigenlijk is het hier gar niet te doen vandaag. Nee, dat klopt. Eigenlijk zien dit allemaal de vastelovens losers die we in ons hier hebben. Inderdaad, want... Ja. Ja, Het is echt hoog. 4 oog hier. Weet je ook, oog. weet je ook. Het zijn de artiesten, de prinsen en de presentatoren die daar eigenlijk niet toe doen. Want iedereen die er wel toe deed, is vandaag op het gouvernement. Voor het knoevelement. Ja, dan werd ze, ik denk, geknoeveld Door Theo Bovens, denk ik. Ja, of Ja. door onze eigen knoevelbeer Tom Doesborg. Wat gebeurt er eigenlijk vandaag en wij zien door? Ja, een hele hoop mensen bij deze prachtige bronzen draak die me in de vinger biedt. Dit is de poort, dit is de bronzen poort gemaakt door Han van Wetering in de feestzaal. Hier komen de paar honderd gasten, de mensen die er wel toe doen, inclusief mijzelf. Die komen hier dadelijk naar binnen en die komen dan in deze prachtige entreehal. En die oomt alleen maar historie uit. Gertie Bier en Broodspot heeft hij de historie van de regio Deils in beeld gebracht. En dan via de roeie loper, kijk, komen we de feestzaal in en die werd nou klaargemaakt door personeel van... hallo, goedenavond. Hallo, goedenavond. Ja, even zwijgen, we zien live, jazeker. Alles wordt in gereidheid gebracht voor de verenigingen en de gasten die hier zien. Daar zitten mensen van BCL, maar ook allemaal leden van de Bond Carnavalsvereniging Limburg die jubileum hebben. Zoals de Hap en de Windbuurs en de Hopslokkers en de Nachtuluut. Nut die mogen aan deze kant zitten. Hier zitten allemaal artiestenfamilie. Hier komt de Blauw Schuut, de bemanning te zitten. Aan deze kant komt de gouverneur te zitten met de familie. En gedeputeerde Erik Geurts en samen met Ger Koopmans en zijn badkamer. En dan aan die kant zit zeg maar de leden van de SLV. Dat zijn de grote stadsvasteloosverenigingen die zo'n beetje allemaal vertegenwoordigd zijn. En organisaties als LVK, TVK, KVL, Schenk Compagnie. Alles is zo'n beetje heen. En dan op het podium werd dan dadelijk geknoeveld. Het feit is tijd, gouverneur Theo Bovens heeft kloor om ons allemaal lekker te knoevelen. Dat is het hele verhaal. Iedereen wordt geëerd die kampioen is, die wat gewonnen heeft. Kreeg een medaille in de vorm van de prachtige poster van Sjer Jacobs. Die pontificaal hing. Ook al die andere posters van de afgelopen jaren, die hangen hier. En ik neem dich eindelijk mee, Frans, straks. Dat moest ze dan, ik mag deze lamp metnemen. Ja? Voor bij dich in de hoeskamer, dat lijkt me gewoon wat. Dus het is nu nog ganz stil in de feestzaal in het gouvernement. Maar binnen een oor zit het hier bomvol. En straks tegen 8:30 komen we live op L1 met het Knoevelement 2017. Hoi Frans, hoi Jolien. Ja, lekker knoevelen. Wie zou dat nu voelen? Want ze werd geknoeveld door iemand met een hele grote snor. Ik denk, misschien zo. Kijk even met. We moeten toch even veulen, ook al ziet je dan losers, wie het dan vult en door de gouverneur geknoeveld te worden. Dat gebeurt normaal alleen met echte sterren. Wie wil dat met maken? Doe ziet er uit alsof ze wel een knoevelkind gebroken. Laat gewoon. Jawel. Pak hem vast, even in slow motion, hè. Even in slow motion. Op hem toe rennen. Ja. Knoevelen. Wie vult dat? Heerlijk, heerlijk toch? Ja.
Voelt ze er ook beter nu? Redelijk goed. Nog meer vrijwilligers. Weer wordt geknuffeld weer door Theo Bovens. Ja. Even slow motion. Waarom is ze een knuffel nu eigenlijk? Ja, Vrijgezel, nou, zeugedig. Prikt de snor? oh, een beetje walen, een beetje haal. Een beetje getrimd werden. Nog de laatste. Nog één daarmee misschien? Misschien de Chrissy? Chrissy? Dat zie ik Chrissy van Don Quixote, is dat? Kom maar in slow motion, hè? In slow motion. Ja! Chrissy, wie vulde dat? Heerlijk. Ja, geef hem maar even door, kumpen! Ja, verblijven deze ganse uitzending gewoon lekker knoevelen met Theo Bovens met zijn grote snor. Tijd om naar Anne te gaan, want Anne is onderweg met heel veel confetti. Heel veel confetti, hè? Heel veel confetti. Anne, waar ben je? Waar ben je precies nou? Ben je er al? We zijn dus onderweg naar de winnaar van de Confetti Challenge. En dat is Ellen uit Heerlen. En daar zijn we nu. We zijn al bij haar bijna in de straat. En kijk eens wie we daar klaar hebben staan. Met de modder. Hoi jongens. Hallo. Komen jullie mee? Ja, dat komt. Heel leuk. Zoekt u ooit een spaarskapel voor al uw feesten en partijen? Met de modder A. Maar dan op de juiste manier, zoals ik het zeg, vind je ze hoogstwaarschijnlijk niet. Het is echt keiveel confetti wat Anne bezig gaat. Ik ben benieuwd wie dat gaat. Hey, aan de tafel trouwens, twee mystery guests, Andy en Roy. Maar dat mogen we tegen niet meer zeggen. Nee, verklappen. Die zien niet met een speciale reden, want die hebben iets gewonnen. Deze twee mystery guests. Maar dat vertellen we ze als we eraan denken aan het einde van de uitzending. En dan duurt geen het ook pas. Maar wat zullen ze dan blij zien? Deze twee geven nog wat te kleppen, want anders kleppen ze dadelijk om. Hebben we een bumper? We hebben een bumper! En door stijgt de kloor, uit groeit echt, dames en heren, Henk Hover en jij doet zijn plaat. Ja, Jan. Yes, dit even weg, jazeker. We doen het rubriekje nu al 4 weken en in Valkenburg zullen we eens op te letten. En dat wordt namelijk Bob Heugen, de ken je misschien wel van Ken en Bob. En die huurde mij een plaatje draaien. Van Lex Tassen. En dan zei hij, ik heb nog een plaat van Lex Tassen. En Bob ook niet gek, die heeft me die plaat opgestuurd. Ken ze laten huren. Die grote klassieker in Valkenberg is deze. En die van mij, en die van mij. Die hebben een goeie hoort. Ja, je zit even van Valkenberg, hè. Daar zitten nog wel 2 van Valkenberg aan de bar, volgens mij. Maar bedankt voor deze hele mooie single. Daar ben ik echt heel blij met. Mocht je naartoe zitten en nog een hoop ooie rotje op de zolder hebben liggen, voor mooie vinylsingeltjes, hoor je me altijd van harte aanbevolen. Even kijken. Ik heb het winnenliedje van het LVK U1978 voor u metgenomen. En dat weet je natuurlijk allemaal, dat woord namelijk. Oké, goed zo Henk. Pracht. Inderdaad, de zachte G, helemaal goed. Liedje geschreven door Nol Wassen. Even opletten. Opletten, opstaan allemaal al, oké. Ja. Als alles en niks zo zag, was 16 zijn. Dan wist ik wat ik deed. Een prachtig nummer, echt een geweldig nummer. Nol Wassen, prachtig liedje gemaakt in 1978. Maar in 1978 wordt er nogal geen strijd tussen allerlei platenmaatschappijen in Limburg. En ja, als ze van de één platenmaatschappij was, mocht ze niet bij die andere platenmaatschappij op de plaat. En als één platenmaatschappij het winnend liedje heeft van de LVK, heeft een andere platenmaatschappij dat niet. Tenzij ze Johnny Hoes heeft. En Johnny Hoes was een hele slimme, gewiekste platenbaas. En die dacht van, nou, dat is een leuk liedje, de zachte G. Dat wil ik ook wel uitgeven op plaat. En Johnny Hoes bracht dit singeltje uit. En Roy is wat als allereerste liedje erop staat. Komt-ie, 1978. Komt-ie. Ook leuk. Hetzelfde liedje, hetzelfde jaar uitgebracht. Andere platenmaatschappij, slim gedaan. Kijk je hem nog? Let op hè. Ja, dat wist ik wat ik deed. En weg. Bumper. Ja, Don Quixote is hier en we moeten even beginnen bij Guus, want het is een hele speciale dag voor Guus. Tu zat het zelf vandaag op Facebook. Du bent 4 keer 11 jaar getrouwd, hè? Ja, dat klopt helemaal. Kom
best zijn met die vrouw. Ik weet niet wie Marjan dat doet, heel, dus... Ja, dat heb ik niet gezegd. We willen natuurlijk wel weten wat het geheim is van zo'n lang en gelukkig samen zijn. Ja, tegenwoordig is ze dat niet meer zo dik, hè. Dat klopt. Nou, we gewoon veel aandacht aan elkaar geven. Wil ze nog het zeggen aan die vrouw? Jazeker. Dag Jat, tot straks. Ik zou er straks maar een dikke knoevel geven. Dit is toch geen eerste carnavalseizoen van Don Quixote. Wie bevalt het tot nu toe? Ja, het bevalt prima. Het is echt heel erg leuk om met deze mannen en ook met pap samen door Limburg te trekken. Ja, met eens. Ja, geweldig is het om met deze groep te gaan. En het is gewoon chic om overal te staan op de podia's en leuke liedjes te brengen die Guus gemaakt heeft. Kijk, dit podium zit een beetje vol. Je moet even eraf. Want Don Quixote gaat optreden. Een groot applaus. Nee. Kijk, dat zullen we het zien. Dat iedere nieuwe groep zomaar liedjes ging, dan blijven we bezig als iedere nieuwe groep. Dat moet ze natuurlijk wel verdienen, vind ik. Toch? Kijk, Don Quixote was vroeger een romanfiguur. Ik zeg misschien wel het eerste westerse romanfiguur. Had een kamerad bezig te zoeken op een ezel. Hij zoekt zelf misschien op een peert. Is er iemand die peert of ezel even kan... Ja, nou ja, dit is geen instrument. Kom hè. Dit is Don Quixote. Ja? Kunt ze hem even op de rug pakken? Ja? Op de poekel? Even klimmen. Weet je mee? Hou hem even erop. Oké? Ja, dat lukt. Let op. Als het lukt om dit zwaar door die 2 ringen te steken, dan mag Don Quixote zingen. Anders vroegen we alsnog Andy en Roy, die niet hier zien hebben. Ja. Oeh, spannend. Oh, ja. Oh, de tijd is awesome. Andy en Roy, maak hem op. Oh. Ja, dan. Ja! Geslaagd. Ik kreeg een gratis toesconcert van Don Quixote. Genoeg zingen. Don Quixote, kom uit die wij. Wir zaten aan de appel en wir zaten aan de peren. En als de thee zag, dan wordt dat teken koud. Dan kon er op zijn flitsken en dan koos er giftig weer. Wir maakten onze weg over de hek of door de draad. Van wie het afreed dan thee. Mag je weg toch, uit die wei? Hey, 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 kom uit die wei. Kom uit die wei. Hey, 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 kom uit die wei. Kom uit die wei. Hey, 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 kom uit die wei. Kom uit die wei. Hey, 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 kom uit die wei. Ja, hey, kom uit die wei. Ja, hey, kom uit die wei. Smiddags als de show doet wordt, dan trapt de weer een belke. De keesje en de proemenboom, dat wordt dan onze goor. De honger in die weide speelde weer zo menig spelke. Die wei die was van ons, dan lagen we rummen naar de show. Maar komt hij op zijn fiets, dan wordt het tijd. Want de reaper al van wiet. Hey, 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 kom uit die wei. Kom uit die wei. Hey, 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 kom uit die wei. Kom uit die wei. Hey, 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 kom uit die wei. Kom uit die wei. Hey, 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 kom uit die wei. Ja, hey, kom uit die wei. Ja, hey, kom uit die wei. Later gong voor vrieën en zo gauw voor effe koosten. Kroop weer door de draad en lachte veerels in de wei. Veel langer dan te vrije best dat veer op heima moesten. Meestal op het moment van het verschijnen van boertij. Dan riep er, mag ik u weg? Anders geen de straks slecht. Hey, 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 kom uit die wei. Kom uit die wei. Hey, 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 kom uit die wei. Kom uit die wei. Hey, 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 kom uit die wei. Kom uit die wei. Hey, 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 kom uit die wei. Ja, hey, kom uit
even kwijt of we nu de Prinsenquiz gaan doen of dat we toch eerst naar Anne gaan. Nee, de Prinsenquiz! Oh, plaats! Prinsenquiz. De Prins Willem, Prins Patrick, Prins Gijs, Prins Roy. Kom er allemaal maar bij. Als je nog onderweg ziet, we beginnen vast. Fijn dat je er ziet. Even bewegen, hè. Kijk, dit is ook de prins van Hele Hei. Die loopt er ergens tussendoor. Nee, dat is Prins Rick van de Bokkeries. Dit waren zijn laatste Facebook post. Waar speelde zijn de laatste Facebook post gaan? Hoe zeg je? Heerlen. In Heerlen. Ik denk hier in de streek. Ziekenhuis. Even kijken. Ja, door in het ziekenhuis een kleine lettertjes, maar hij zit op de EHBO, want het is op zijn knie gevallen. Maar ja, zelf de streken, dus dat gaat dan vanzelf goed. Oké, 20-0-0. Even kijken. Don Quixote, die hadden dat niet een liedje. Hebben ze eerst toes voor de familie gespeeld. Daar waren we bij. Ik vind natuurlijk iedereen leuk. Denk, zeg ik, gezellig in de hoeskamer. Ganse hoeskamer op de kop. Gezellig bij de piano, sfeer maken. Maar blijkbaar was er toch iemand die het al wat dakker gezien had. Wat was die mevrouw een doen ondertussen? Strieken. Poetsen. Punneke. Even kijken. Ik weet niet wie het is hier, of die al Vicky toch links achter zit ze, op de stoel. De rest van de kamer zit op de kop, iedereen is meedoen. Maar die van halverwege het liedje zit nog steeds te appen, of in ieder geval naar nu.nl te kijken. Of het einde van het liedje nog steeds leven door het scherm kijken als nog Don Quixote. Dus toes hebben ze nog in de slag te winnen. Ik denk dat dit het laatste jaar was van die VK11. Dankjewel Don Quixote. We gaan naar Wiegen, ook een vaste lovers. Ja, vesting natuurlijk, hè Wiegen, toch? Ja, dit is de prins, kijk. Prins John den tweede waar? Ja, het is de tweede. De eerste. En ik denk van ja, dat werd John ook de eerste, maar nee, het was toch echt John de tweede. Ja, John de tweede. Je beweegt niet. Ja, goed zo. John heeft het voordeel in Wieg als het voordeel is 2 prachtige pages, heeft ook. En 2 adjudanten. Dat is dan weer een noordeel, maar die stelt er wel in ons voor. Kijk, dat zien zijn adjudanten. Albert van Drump, ook wel Appie genoemd. En dan hebben we aan deze kant Frank Spanjaards, ook wel Speedy genoemd. Of hij heeft nog een bijnaam. Dus hij heeft Frank, zijn eigen bijnaam is Speedy. Maar wat is zijn andere bijnaam? Langzaam. Gonzales. Happy. Bijna, even luisteren, dat is heel logisch. Of Henkie. Henkie, ja. Ja. Oké, nou ja, raad dat je dit niet wist. Let op, wat is deze Duitse mevrouw in het maken? Wat moet ik het zeggen, de titel? Mosterd. Eierkoeken. Taart, pannenkoeken. Ze is ook wel een koken, Iets wets, keukens. Appelstrudel. Rustel. My god, man, laat zien wat hij maakt. Ja, Ries de Vlaai. Zond dat de prins van Mergrot is wie wegstaat. Ja, dat is tijd, hé. Ach, wat ziet je toch bescheiden. Kom naar boven. Je stapt halverwege de quiz en dus je ziet bij je uitstek nog kansloos. Je ziet een prins die altijd te laat komt, hadden we al begrepen. Dus kijk, deze mevrouw, die heeft net gedacht, tenminste ik denk dat het een mevrouw is, want die wil wegrijden. Maar de tankding zit er nog in. Ja, merkt hij het net op tijd of net wie ook alles net te laat? Te laat. Ik denk dat het finale is, G. Ik denk dat hij nog net voor te veel de hoed haalt. Oké, we zullen zien. Laat maar komen. Ah, dat had je niet verwacht. Net op tijd. Oké, 100 zei het. Nou, maar nou, deze dan. Is deze ook op tijd of is deze net te laat? Te laat. Altijd nu te laat. Allemaal te laat? Ja, oké, laat me zien. Oh, dan de allerlaatste vraag is tot allemaal weer op 0 punten. We hebben er nog zo'n ene. Weer een mevrouw die bellend, want die heeft net Don Quixote gehuurd, nog binnen de auto stapt. Is die te laat of te vroeg? Te laat. Dit is geen compliment, mis. Op tijd, laat me zien. Net te laat. Oh, nee, toch precies op tijd. Oh, je hebt gewonnen. En met het hele laatste erbij is gekomen, moet je hem onderscheiden. Moet gewoon dezelfde muts afzetten. Ken je dat? Nee, Roy, je zag in een snelle. Bumper! Ja, we gaan snel naar Anne, want die is onderweg met 70 kilo confetti. Even checken wie het is met de mystery guest. Ja, we hadden het ook om liegloten, hè? Oh, daar is Anne. Ja, ze Anne. kijkt nog naar de tv, alsof ze niet weet wat er gaat gebeuren. Daar is de Spaarskapel. Hallo? Hoi.
Hoi. Ellen. Ja, dat klopt. Ja, wij zijn hier omdat je had je opgegeven bij ons. Dat klopt, ja. Klopt. Waarvoor was het ook alweer? Voor je gewicht een confetti te winnen, geloof ik, ja. Ja, wij wilden bij jou eigenlijk ook, nu we er toch zijn, meteen de vastelavond komen inluiden. Mag dat ook? Ja, dat mag. Dat mag. Kijk eens aan. Dan komen wij nooit alleen. Ja, Ellen, en dit is nog niks. Kom, we gaan even mee naar buiten, naar onze auto. 6 keer 11 kilo. Ja, dat klopt. Ik vind het helemaal geweldig. Ik vind wel een paar hele mooie plekjes waar dat gedoneerd, gedeponeerd en gedropt wordt. Wat een rotzooi. Gelukkig is het hier in de studio heel overzichtelijk en rustig en keul en netjes. Rempetemp is hier. Wieveel wordt je ook alweer geworden op het LVK? 15e. 15e, ja. Dan is ze niet vanzelfsprekend op de boetezitting. Dan moest ze bijvoorbeeld de koelkaraker winnen. Heb je die gewonnen, denk je? Ik denk het niet. Nee? Stemmen geworven? Ja, enorm veel, maar tegen dat geweld kost er niet op. Dat gaat niet op. Oké, ga ik maar alvast op het podium staan voor het optreden. En dan schakel ik even naar Frans in Studio 11. Ja, ik stond in Studio 11. Ik stond hier nog steeds met Don Quixote. Heb je enig idee bij onze mystery guest? Kijk, als ze naar de neus kijkt, dan moet ze het een beetje kunnen zien. Oké. Ja, kom je bekend voor? Bekend voor, maar weet eens wat. We gaan het nu onthullen, dames en heren. Ze weten nog niet dat zij de koelkraker van dit jaar zijn geworden. Dus zo gauw ik het doek heb weggetrokken, moet geen roepen. Gemeugende zoetkoel zingen, oké? Het zien Andy en Roy. Dat zeggen we nog niet, hè, de Roy. Mystery guest, zit je er klaar voor? Oké, dan gaan we eerst even naar Rempetemp, leek me. Ja, is dat goed? Kom maar. 3, 2, 1, go! Ja! Lopen tegen in een lange riem. Scheren ze de 11e keer voorbij. Op jutsige muziek totdat er wordt geschreid. En plotseling paniek wordt aan de riem gedraaid. Hoe zijn ze nou op weg met de eerste dat dan ook? Wat mag het toch goed? Het moet, wie weet het dat het ook. Het zal maar, het zal maar, het zal maar vast de oren zien. Het zal maar, dan is het allemaal de ganse gaal. Het zal maar, het zal maar, het zal maar vast de oren zien. Het zal maar, dan is het allemaal de ganse gaal. Truitenteren op het grote plein, stond ze geren allemaal doorheen. Normaal gesproken zussen die toch zie aan zie. Zo afgesproken rijden in een langerie. Is dit een harmonie of zijn het zomaar satelliet? Wat mag het toch goed? Want nu zingt iedereen op nu. Het zal maar, het zal maar, het zal maar vast de oren zien. Het zal
lange kwartslag. Mensen, vorige week mijn oor af. Had ik een aanspraak bij de Belastingdienst. Zit de inspecteur Kwatser. We hebben bij dich in de kelder een apparaat gevonden om je neef van mij te stolken. Daar moest ze belasting over betalen. Ik zeg, waar een onzin. Het apparaat is 100 jaar oud. Dat maakt niks uit, zegt de inspecteur. Het apparaat is beschikbaar. Ik zeg, prima. Dan wil ik nu kinderbijslag krijgen voor 12 kinderen. Maar zitten, de gast toch graag een kinder? Ik zeg, dat klopt. Maar het apparaat is beschikbaar. Lange kwartslag.